Goedendag, welkom bij deze meditatie. Ga op uw gemak zitten, met uw voet op de grond op een stoel of liggend op een matras. Nu gaat u ontspannen. Adem heel diep in door uw neus, zo diep mogelijk, en dan, tot het niet meer gaat, blaas u helemaal uit via uw mond. Dit doet u 3 maal. Doe maar achter elkaar. Als u het 3 maal heeft gedaan, voelt u zich al helemaal ontspannen. Voelt u hoe ontspannen u wordt? Laat uw lichaam maar lekker rusten. In uw stoel, met de benen op de grond, uw armen langs u, op uw schoot of op de stoelleuning. Of u ligt op een matras. Helemaal ontspannen. Al de spieren zijn los. Adem nog maar eens diep in. En uit. Voel hoe ontspannen uw lichaam is. Nu gaan we beginnen met de meditatie. Blijf vooral goed doorademen en luister naar mijn stem. En maak eerst uw gedachten helemaal los. Los van stress, los van negatieve gedachten. Alles uit uw gedachten. Vooral blijven doorademen. Gedachten los. Dan gaan we nu beginnen met de meditatie. U ligt of zit ontspannen. U bent gedachteloos. U gaat met mijn verhaal mee in de meditatie. Laat uw gedachten gaan. U raakt meer en meer ontspannen. Laat even alles los. Misschien denkt u nou, maar dat kan ik niet. Ik moet nog een wasje indoen. Ik moet nog dit, ik moet nog dat. Ik moet nog zus, ik moet nog zo. Maar u gaat nu gewoon even 10 of 15 minuutjes voor uzelf nemen. U komt helemaal tot rust. En dan voelt u zich ook beter. En dan krijgt u meer gedaan. En dat kunt u achteraf nog doen. Stelt u eens voor in gedachten. U loopt
in een hele grote grasweide. Helemaal vol mooi groen gras. Het zonnetje schijnt, het is heerlijk warm. Allemaal bloemetjes tussen het mooie hoge gras. U loopt daar, u geniet, u ruikt de frisse geur van buiten. Het zonnetje schijnt op uw gezicht. U geniet. U loopt door naar de rand van een groot bos. U stopt even. Even kijkt u om u heen. Geniet nog even van het mooie uitzicht. Die mooie vergezichten. Snuift een heerlijke buitenlucht op. Je denkt, ik voel me toch zo gelukkig. En je gaat heerlijk ontspannen aan een wandeling beginnen richting het bos. Je loopt via de grasweide richting al die mooie grote bomen. Ruik de geur. In gedachten weet je heus wel welke geur sommige bomen hebben. Kies jouw boom of jouw geur. Dat maakt niet zoveel uit. Loop helemaal ontspannen naar al die mooie bomen. En het wordt opeens een stuk donkerder, met de zonnestralen komen nog overal tevoorschijn. Je loopt een stuk door het diepe donkere bos. Plotseling zie je midden in het bos een grote open ruimte. In het midden van die ruimte liggen allemaal stenen in de ronde. In dat rondje van die stenen, daar liggen allemaal houtstronken. Je gaat met één gedachte dat kampvuur aanmaken. En dat ga je nu doen. Steek me aan met een aansteker, met wat jij wil, wat jij in gedachten hebt. Als je het kampvuur maar aansteekt, daar gaat het om. Nadat je het kampvuur hebt aangestoken en een heerlijk lekker warm vuurtje hebt gemaakt, ondanks dat het zonnetje schijnt, is het toch heerlijk en gezellig en het ruikt heerlijk, zo'n kampvuurtje. Je gaat daarbij zitten, helemaal ontspannen. Wat nog beter is, je gaat daarbij liggen, naast het kampvuur. Heerlijk in het zachte gras, tussen het mooie gras en de bloemen. Er komen allemaal hele mooie vlinders voorbij. Eentje komt zelfs op je hand zitten. Hij komt je begroeten. Na een tijdje vliegt hij weer weg. Heerlijk. Het zonnetje wat in je ogen schijnt. Het gras dat kriebelt aan je wang. Vlinders die op je hand komen zitten.
gedachten is voor de rest helemaal leeg. Alleen maar deze gebeurtenis heb je in je gedachten. Ruik de heerlijke buitengeur. Midden in het bos, in een open veld, met een kampvuur. De geur van het kampvuur, de geur van het gras, de geur van de bloemen, van de bomen, van de lucht. Neem het allemaal in je op. In gedachten zijn dat allemaal jouw geuren. Ieder heeft zijn eigen geur en smaak en gedachtes. Ga mee via mijn stem in jouw eigen verhaal. Laat je leiden door je eigen gedachten. Je ligt nog steeds heerlijk ontspannen naast het kampvuur. Het hout knettert naast je. Zo brandt het. Heerlijk warm. De zon is al een beetje naar beneden aan het gaan. Het wordt al wat frisser, maar jij zit heerlijk lekker warm bij het knetterend haardvuur. Daarnaar luisterend val je langzaam in een diepe slaap. Je slaapt heel vast, zodat je goed uitgerust wakker wordt als er weer daglicht is. Je valt in diepe slaap. Adem in. Adem uit. Adem in. Adem uit. Zo ben je langzaam in slaap gevallen.